Welkom bij alweer de 4e aflevering van de Geheimen van. Na de geheimen van Kasteraai, Venray en Oostrum gaan we vandaag op zoek naar het geheim van het peeldorp IJsselstein. Gaat u met me mee? U bent van de Stichting Historie IJsselstein en u kunt mij vast vertellen wat het geheim van IJsselstein is. Zeker. We hebben meerdere geheimen hier in IJsselstein, maar het grote geheim ligt op de grens tussen Noord-Brabant en wat nu Limburg is. En dat is een grenspaal, een hele oude grenspaal, waarschijnlijk al uit 1325, daar wordt hij al genoemd. En die heet de Lange Reizer. Is het mogelijk dat we een kijkje gaan nemen op die bijzondere plek? Jazeker, maar dan moeten we wel even met de auto naartoe. Het is nog een eindje rijden. En het laatste stukje moeten we zelfs te voet, want het is niet voor iedereen zomaar toegankelijk. Nou, laten we de auto ingaan en een kijkje gaan nemen op die bijzondere plek. Dat doen we. Wat is er nou zo bijzonder aan deze paal? Deze grenspaal die is over een x aantal jaren, staat hier 700 jaar. En het is 700 jaar geleden dat deze grenspaal hier toentertijd al midden in de peel werd neergezet. We moeten dan teruggaan naar 1325, toen er in het charter tussen de gemeente Deurne, enerzijds Bakel, Milhezen en Aarle-Rikste, anderzijds de woeste gronden, de heidevelden verdeeld werden en waarmee aangegeven werd, waarmee de burgers en boeren hun turf mochten graven, de schapen mochten laten hoeden, plaggen mochten steken of bijenkorven mochten neerzetten. Wat is nou de naam van deze paal en hoe komt hij aan zijn naam? De naam van deze paal is Lange Reizer en die heeft zijn naam te danken aan een zandheuvel die hier lag. Een verhoging in het bijna uitgestrekte landschap. En hier en daar kennen we hier in deze regio meer van die zandheuvels. Onder andere hier vlakbij de Grote Berg bij de Kraaienhut. Maar hier lag dan een langgerekte verhoging in de uitgestrekte heidevelden. Hij was lang, hij rees op uit het land, op reizen, op riezen in het dialect waarschijnlijk. En vandaar de naam Lange Reizer. Op hele oude kaarten staat hij ook wel eens aangegeven als Lange Reizer. En deze grenspaal heeft daaraan zijn naam te danken, al bijna 700 jaar. De Lange Reizer heeft ook een bepaalde monumentale waarde. Kun je daar nog wat over vertellen? In feite is het echt een monument in de peel. Een stil monument in de peel, wat bijna niemand weet. Vandaar dat het ook mooi is dat we vandaag in het kader van dit programma hier bij deze peel terechtkomen. Want deze paal staat over een x aantal jaren, staat hij al 700 jaar hier midden in de peel. Aanvankelijk dus alleen als grenspaal tussen de gemeentes. Maar vanaf 1716, bij het traktaat van Venlo, werd dit ook de landsgrenspaal. Hier, die kant van die paal, daar lag Duitsland, in feite Pruisen. Want Venray en ook dit stukje peel hoorden toen bij Oppergelderen. En die werden bestuurd helemaal door meneer Frederik de Grote uit Potsdam in Berlijn. Vandaar de oudere Venrayse mensen, die hebben het ook niet over Duitsers, die hebben het altijd over Pruisen. En dat is waarschijnlijk een gevolg van dat toentertijd hier de Pruisische grens ooit een keer begonnen is. Piet, inmiddels zijn we aangekomen op een hele mooie plek hier in de peel. De peel was in de tweede helft van de 19e eeuw een ondoordringbaar hoogveengebied. Kun je daar eens wat over vertellen? Nou, je kunt het eigenlijk heel duidelijk hier zien. Duidelijk boven het landschap uit, heel hoog. Ja, echt een hoogveengebied. Het was op een aantal plaatsen kon men vanuit Venray naar Deurne toe. Hier dus duidelijk niet. Hè. Vandaar dat er wel ruzie is geweest om de heide, om met de schapen te kunnen laten grazen. Mensen die met hun bijenkorven hier naartoe gingen en natuurlijk de beste plek wilden hebben. En zo is er dus regelmatig ruzie geweest, tot zelfs moord en doodslag. En zo is er in 1716, en dat heet dan het traktaat van Venlo, zijn weer grenzen vastgesteld. En een van die grenspalen is nog steeds de Lange Reizer. En bij die vaststelling van die grenzen werd ook voorgeschreven dat de mensen van beide partijen verplicht waren om samen een grenssloot te graven. Als duidelijk herkenningspunt. En hier, links, is nog duidelijk een restant van die grenssloot te zien. Ja? Men zei toen 10 voet breed en minstens, of 10 voet lang en minstens 4 voet breed. Nou, die afstand of de afmeting zelf is niet zo belangrijk, maar de grenssloot zelf is nog duidelijk zichtbaar. Links is nog steeds Venrays grondgebied en dat is Deurne, dus Brabants grondgebied. En het mooie van alles is, wat nu provinciegrenzen waren toen, voor 1716, waren landsgrenzen. Tussen Nederland en Duitsland, Pruisen eigenlijk.
Er zijn ook een heleboel spannende verhalen bekend over de Peel. Zou je er eens een aantal aan ons kunnen vertellen? Nou, bekend zijn natuurlijk de verhalen van de dwaallichtjes, hè? Van de ongeboren kinderen die dan toch nog als een mysterieus lichtje door de Peel zweefden. Ja, je moet zich voorstellen toentertijd dat dit gebied donker, luguber, mysterieus. En datzelfde geldt ook over het verhaal van de Pielreuzen. Ja? Iedereen weet natuurlijk dat de carnavalsvereniging uit IJsselstein Pielreuzen heet. Dat weten de mensen in Venray denk ik wel. Maar de oorspronkelijke, hoe dat komt, die Pielreuzen die hebben geholpen met de Maas te graven. Ja? Daar hadden ze grote sterke kerels voor nodig. En op de terugweg, als ze dan hun klompen vol maaszand hadden, hebben ze die leeggeschud tussen Venray en IJsselstein, wat nou IJsselstein is. En dat is nog steeds de Weversloosde berg, oftewel de Welsenberg. Gegraven, of eigenlijk ontstaan, doordat de Pielreuzen daar een klompen hebben leeggeschud met maaszand. En Lei, je wilde afsluiten met het echte geheim. Het echte geheim van hier de Peel van de Lange Reizer. Toen in 1716 de grens opnieuw vastgesteld moest worden, toen zeiden die van Deurne dat de grens ongeveer een 200-300 meter verder lag, vlakbij het Defensiekanaal. Maar die van Venray zeiden, nee, hier ligt de grens. Want die van Deurne hadden na de 80-jarige oorlog, toen ze de Noordkerk bouwden, een beetje die kant, een paar honderd meter die kant op de Grote Berg, hadden ze een Noordkerk gebouwd die zegt, die staat op Venrayse grond. En dan begonnen ze ineens weer anders te vertellen. Dus toen hadden ze wel een probleem. Uiteindelijk is er nou wat, waarschijnlijk ook al toentertijd, wat er toentertijd bestond, wat politiek gekonkel. Omdat de Deurnse een hele tijd, misschien 50, 60, 70 jaar gezegd dat het Venrayse grondgebied was. Ze hadden een kerk gebouwd op Venrayse grond. Er speelde ook nog wat politiek mee. De koning van Pruisen die was nog ver weg familie van de Oranjes. En van de Oranje was Willem III, die ook koning van Engeland was, die was overleden. Dus er zat een beetje een machtsvacuüm. En die dachten van, nou laten we die Frederik Willem daar in Potsdam in Berlijn maar gauw gelijk geven. Geven die per 100 meter grond maar, dan zijn we er vanaf. Want beter een klein beetje geven dan dat hij dadelijk de hele macht uitsteekt. Dus toen is de grens in feite een paar 100 meter van deze kant hierin gelegd. Dat hield wel in dat er vele 100 hectare speelgebied van Deurne in feite bij Venray kwamen. En er zat ook turf op. En die Deurnse mensen hadden hier al allemaal turf gestoken. En die dachten van, potverdorie, wij ons eigen uit de naad lopen werken, die van Venray zich daar van de winter aan zitten warmen, dat zal niet gebeuren. Dus om een bepaalde nacht moeten er hier 600 à 700 karren turf in rook zijn opgegaan en die turf was weg. Het schijnt zelfs dat er vanuit Pruisen een bericht gegaan is naar de Staten van Holland om die namen door te geven, maar die zijn nooit bekend geworden. En dat zal wel het grote geheim blijven, wat hier waarschijnlijk ooit, wellicht zelfs niet hier in het Moer begraven is. En zo werd er weer een geheim door ons blootgelegd. De grenspaal, de Lange Reizer en de Peel. Volgende maand zijn we op bezoek in Merselo. Hopelijk kijkt u dan weer naar de geheimen van.